Ja hoor! Als ze komen hier omrijden en ze melden zich bij mij totdat we mijn wegen green vol. En dan bepaal ik wat ze het spul lossen, maar er zijn verschillende soorten met het metaal en het materiaal. Dus op dat moment dan zeg ik dat met je met de Delgo. Ze komen weer om, ik weet weer waarom, en het netto resultaat is het netto. Dat kun je zo aanrekenen hier op kantoor. En zeg je dat niet gebeurt. Dat weet je? Hallo, het leert in het trekken. Dat brengen we naar binnen, dat pak ik dat direct binnen. Dat is je verse snijden hier. Kan je een beetje snijden? Ja, dat is heel griezelig, ja. Ja? Laatste en snijden. Laatste snijden. Ja. Dat is hier al hier. Denk het al, hè? Ja, langer altijd. Ja. En jou? Johan Weinder. Heel wat, hè? Ik ben de laatste periode bezig. Oké. Zit nou mooi op. Je bent aan het auto? Nou, wat tellen dit wat dat wordt. Ze hadden dat verlengd, hè? De zoon is de 64, dat nu had de zoon 60. Dat is wat zinvol wat dat ik is. Had ik ook zo show, dan kun je nog wel even terug. Tuurlijk, wat is jij die gruit uit Griezen, hè? Dat zou je nou, hè? Dat doen we. Hé, chef, dit is het. Deze maas even hè. Priester, hè? Voor dit de belangrijkste weten? Dit is de belangrijkste heren. Dan deze mag je eerst nog koffiedek. Hij had alleen de neuzenfabriek voor, maar dit is de belangrijkste dit er Ik is. ben er meer direct, met volle brengen in. Deze kan praten. Ik ben er meer mooi met dat meneer. Zeg je eerst even een bakje? Wordt het mooi? Ja. Heb ik je best, hè? Maar hij joeg jou een paar dagen klappen, krijg. Ah, dit is... Nou, die krijg je wel vaker. Dit wie nou... Dat is even wat je hebt, nou naar een beetje normaal. Ja. Hij laat aangestrekt, ja, daar kan je mijn klemmen opnemen. Ja, dat mag de hele familie maar nemen. Zijn grote familie gaat er echt netjes. Ja. Ja, Henk, wat zo gezegd, Henk, ik ken nog niet. Ja, ja, natuurlijk, ja, logisch. Ik ben een mensen net, ik voel je net, ja. Dat doe je toch net een schepen, hoor. Nog net weg. Dat doe je toch net een schepen, hoor, joh. Nee, wij maken het daar nog even zitten. Ja, dat zei ik al, hè? Dan kom ik op adem op in. Dan zien we er ook al. Ja. Nou, dat is je nou eens gekend. Ik heb de hele week nog niks aan dingen. Wat is lemst wij, joh? Ja. Hé, Ja, hé. Het jetje willen ze even sparen, hè, want... Ja, we hebben hier niet verleden. Ik wil even wat met de politieboel handhaven. Ja, dat weer meer even een training. Als je daarmee even met de politie in gevecht hier, hè? Ja? Ja. Ja. Wat voor training is dat dan? Nou, als je voor die jonge politieagenten die even in de opleiding binnen. En die kwam hier dan even heen en dan gingen we hier even wat een haken fietsje en dan moesten we daar even op inbeuken, hè? Ja, dat was altijd wel leuk, hè? Ja? Ja. Ja, dat was heel gezellig altijd even. Nou, het is die zakvieren wel eens een beetje, ze fluiten het wel op die dag, maar het kan wel eens sparen, hè? De wapens die vliegen hier willen door het terrein heen. En ze sloegen er ook wel goed op los, hè? Maar de gummiknuppel. Als het net een blik wordt, dan weten die lui wel hoe het moet, hè? Mooi ploegje even dan. ja. Leasploegje, vijfploegje. Ja, dat is, gaat er in de draaier altijd. Maar heel weinig mensen kunnen je rijden, ik kan een heel soort omzetten. Ja, ja dat is vreselijk, ja. En onderling die goals zijn pittig, hè? Ja, maar wij hebben altijd wel aardig beelden mogelijk, André. Dat denk ik wel. Net dat al dagen gebeurt, maar dat gebeurt zeker 2 keer de week op deze manier. Ja. Ja, maar mijn kinderen van elkaar heen, dat scheelt ik een stukje. Zie je, maar dan een beetje mogelijk kinderen. Ze zijn langer hier, langer bij elkaar.
Bij je nou eigen wie bent, hè, zo'n piltje. Dan mag het wel goed wezen. Goeie. Wat ben je aan wat? Wij gaan naar de gymnastiek in Boorn. Wij zijn hier in Boorn. En dit is groep 4 en 6. Juist. Hoi. En wij hadden zin in, want er zitten 3 studenten op ons te wachten. En we gaan nu naar de gymzaal. Juist. Dus we moeten altijd rennen. En het duurt even droog. Wij zijn bij van de vinnen en we rennen naar de gym. Wij gaan nou heen, want succes verder. Nou, dankjewel. Doei! Hallo!